Tu dis quoi? Ah oui, je vois. La bouche. Deswegen, das war eine Empfehlung und ich war schon mal hier. Ondanks de inzet van een crowdmanager. De vervuiling is een groot probleem. La vedeva? Oh là là. Ah, c'est chaud, c'est vrai. Hein? Voilà. Nee, wat wij doen is stuk erin doen. Ook in deze volgende fase. Goedemiddag. Parce qu'elle boit trop, on n'arrive pas à faire ça vite. C'est grave, c'est grave. Emoties, je weet aan de ene kant dat je een kwalitatief hele goede speler verliest die het verschil kan maken in de wedstrijd met de nieuwe is gekozen. Dani Alves is in Barcelona gearresteerd. De Braziliaanse voetballer wordt verdacht van aanranding. Was het volgende NOS-journaal is om 2 uur. Het sportjournaal is er 6:15 weer. Goeiedag. Fijne middag. Jij ook? Geef ze nu schoon drinkwater, eten en medicijnen. En via SaveTheChildren.nl. Al die jaren van strijd ben ik er goed. Club. Alves zelf ontkent die beschuldigingen. Hij is oudspeler van Barcelona, Juventus. En dan, tweede reden Tiene is, mozzarella? komt er geen vel op. Bij Wegen. Sì, Het is niet vuurtelevisie, maar de mensen om me heen. Você é amigo? Ah. Voertuigen van de weg, zoals deze stoorwagen in het Zeeuwse Oosterland. De chauffeur Aí. De boodschappen. Makkelijk, betaalbaar en oh zo lekker. Snel. Tu dis quoi? Ah oui, je vois. La bouche.